We zijn hier op kasteel Strijdhagen in Landgraaf. In het verleden heeft hier de bekende Limburgse kunstenaar Adde Haas gewoond. Daarna heeft het lang leeg gestaan. En nu is het gekocht door de Russische kunstenaar Alexander Tarantinov. En hij maakt er een heus artland van. Veel succes en voor een heel voorspoedig tweede leven van Strijdhagen als artland. Gezondheid. How you came to the idea to start here in Landgraven Art Center, Artland, and not, for example, in Paris or Berlin or Amsterdam? First of all, because I live here in Limburg and Maastricht, and I know this area, and actually I don't want to move anymore. Okay. And the second, I have a big problem. I have so much sculptures what I made in my life, and I was looking already for a long time for a nice location to store and to expose all my sculptures. You need space. Yes, I need a lot of space, and here in Landgraaf, exactly what I want. This is actually my dream. And you always dreamed also about a castle? No, not really, but it's a very nice combination. I said already I have many my own works, and also I have a collection of sculptures, and castle is a really good place to organize a sort of museum for my collection. Yeah. And you work very international, in fact, so is that also easy for you because how here it is situated in Europe? Yeah, that's also a dream for all artists to be everywhere, to communicate with another artist. And here we are in the center of Europe, and a lot of people from all of the world, a lot of artists are coming to Europe because Europe has art tradition, etc. And I expect also here in Art Centrum many artists from other countries. U zult hartstikke blij zijn dat eindelijk iemand hier komt wonen en ook nog erin gaat investeren. Want wat moet je met zo'n kasteel eigenlijk? De invulling geven die de familie Tarantinov daar nu aan geeft. Natuurlijk zijn wij dolgelukkig. En ik denk dat het voor niet alleen voor Landgraaf, maar voor de hele regio een absolute aanwinst is. Want hoeveel jaren heeft het min of meer leeg gelegen? Ja, we hebben het over tientallen jaren. Hè? Tientallen jaren dat het gewoon niet in de staat kon verkeren. En als je ziet hoe die nou wel reeds in korte tijd mee aan de slag is gegaan, voortreffelijk. Maar het was wel voorheen al eens een keer flink gerestaureerd door, in feite door injectie van de gemeente, misschien ook nog de provincie? Nou ja, het is wel een onderdeel geweest van het Mondoverde verhaal in, laat ik zeggen, fase 1 van Mondoverde. Dus er is wel in geïnvesteerd door vele partijen. Maar nu hebben we een andere partij die dan met ziel en zaligheid mee aan de slag gaat. En u doet grondzaken, dus in wezen hebt u het hele onroerend goed mogen verkopen, maar ik kan me niet voorstellen dat u daar de hoofdprijs voor gekregen hebt. Het was ook niet de intentie om de hoofdprijs te krijgen qua financiële middelen. Het was vooral de intentie om de hoofdprijs te krijgen qua invulling in dit gebied. En ik denk dat dat wel iets is wat ons gelukt is. En in die zin is het dan een financiële meevallen, want als het dak dan lekt, dan hoeft de gemeente dat niet meer op te knappen. Dat moet dan de eigenaar zelf doen. Dat is zeker het geval. De eigenaar gaat ook hard aan de slag om alles in orde te maken, zodat hij dat soort tegenvallers in de toekomst niet meer heeft. Ik kan me zo voorstellen dat u vanuit de provincie eigenlijk wel blij bent met zo'n initiatief, want meestal
dan kosten dit soort projecten heel veel geld om het in stand te houden. En dan vind je nog niemand om daar zelf ook nog wat in te investeren. Ja, dat klopt. Eigenlijk zijn er 3 redenen waarom dat wij heel erg blij zijn. De eerste is, Limburg staat vol met kastelen waarvan er best wel een aantal zijn waar het moeilijk is om een bestemming voor te vinden. En dus als iemand, een privéfamilie, de familie Tarantinov in dit geval, de moeite neemt, ook wil investeren om zo'n monument in stand te houden, dat is al prachtig. Ja. En de tweede reden is natuurlijk dat kunst en cultuur voor de provincie belangrijk is. Voor mij ook als cultuurgedeputeerde. Hier komt weer een plek waar mooie dingen te zijn. En de derde reden is, ik denk dat ook in moeilijke tijden de Russisch-Nederlandse betrekkingen door dit soort initiatieven, hoe ingewikkeld ze in de grote politiek ook zijn, dat het prima is dat gewone mensen met elkaar blijven praten.